is in het land. Dit is pakken. Alle maatjes die verdwijnen. Ja, maar dit is pakken, lekker. Dus gaan we naar het strand. Lisa moet gooien. Een dagje fijn de Zandvoort. De duinen en de zee. Hou je bek, dat geduur hoor niet. Lekker lange dichtzonen met zijn grote paas. Dat is vast gezegd, ja. Ik weet het. Leven de lol. Oké. Volgende ronde, nieuwe ronde, nieuwe Zellen. Die onder. Je hoort de vogeltjes, je fluit voor de rug. In één keer? Ja, in één keer. Selfie. Ja. Even lang moet ik het dromen van de lange hete zomer voor de rug. 54. Eén Horen ze keer. nooit, echt Nee, waar. 54 één Echt waar, keer. horen ze nooit. 54 één keer. Krachten van de buurt hoor. Ja. Krachten van de buurt. Oké, ik doe het. Selfie. Je moet genieten van het leven, want het duurt dan maar heel even van.